Vannacht brandde alles af wat mij lief was in mijn droom. Alleen de oostmuur van de stad bleef staan. Zij dreef als een wolk boven het land van mijn vader. Wij stonden aan de poort en hoorden kinderen roepen: "Wees niet bang, de vlammen zijn nat en koud en zout zoals het water in de zee." En daar, te midden van die zoute zee, stond een kind dat het vuur op had. Het vrat waarna het likte met haar tong langs haar lippen tot het water kwam en het kind verzwolg. Wij zwegen en keerden ons tot de aarde waar wij het gruis van 100 huizen hoopten. Wij raakten niet bedolven. De huizen versmolten met de pleinen in elkaar. Toen vonden wij het kind. Met droeve gezichten groeven wij het in.